En de favoriet is paard nummer 6, Ruzicat Royal en Robin Verkamme. De 2600 meter, de gevraagde afstand, betekent de start aan de overkant van de baan. En dan bij het passeren van de finish twee volledige rondes. Nog 50 meter. De start is gevallen. De paarden zijn onderweg en er ontstaat een mooie strijd om de leiding. Waarbij het helemaal nog niet bepaald is wie die strijd gaat winnen. Maar Sphinx du Plessis is in ieder geval als eerste bij de bocht. En er is ook een mooie start voor de favoriet. Paard nummer 6, Ruzicat Royal. Die ligt op dit moment op de vierde plaats. En vanaf de buitenzijde is daar Stefan Desay naar voren gekomen. Met zijn nummer 8, Trésor Danois. Paarden komen de rechte lijn voor de tribune in. En de koploper gooit gelijk het tempo uit de koers. En dat betekent dat enkele paarden vanuit het achterveld kunnen proberen om hun positie wat te verbeteren. Als we 2-2 afkomen op de rechte lijn. Met straks nog twee volledige rondes te gaan in deze Prix Jorquille om de Trotteur Français Silver Challenge. En we gaan eens even kijken wie er dan zo dadelijk over de langste adem beschikt. André Bakker en Sikre Damour. Die zijn naar voren gekomen en hebben de leiding genomen. Op de tweede plaats hebben we dan Ruzicat Royal. Aan de binnenzijde Trésor Danois. En aan de buitenkant opereert dan Tidalium PNM. En die wordt gereden door Jo Corbani. Achter deze paarden is het dan Sphinx du Plessis. Met verderweg in het veld Quickening Highland. Een aansluiting daarachter is er voor paard nummer 1, Zadès Vernet. Een van de favorieten van deze Prix Jorquille. Paarden ronden de bocht en gaan op weg naar de overzijde van de baan. Dat doen we met nog altijd dezelfde koploper, Sikre Damour. Maar aan de buitenzijde kan hij er nooit gerust op zijn. Want Ruzicat Royal die stond bij Gerrit de Jong al te boek als een echte doordouwer. En die zit aan de buitenzijde nu druk op de ketel te houden bij de koploper Sikre Royal. Sikre Royal met aan de buitenzijde dan, pardon, Sikre Damour met aan de buitenzijde Ruzicat Royal. Zo moet het zijn. En die twee paarden gaan dan op weg naar de verre linkerbocht. En ze gaan nek aan nek. Op de derde plaats erachter in het tweede spoor is er dan Tidalium PM. En aan de binnenzijde ja, snijdt Trésor Danois elke bocht af met Steve Desailly. En we komen zo dadelijk weer in de rechte lijn voor de tribune. Daar doen ze 2-2. En niemand voelt zich nog geroepen om in de aanval te gaan. En op dit moment wordt er aan kop gewandeld door André Bakker met zijn Sikre Damour. André Bakker met een halve lengte voor. Aan de buitenzijde dan Ruzicat Royal. Robin Verkamme vindt dat wel prima. Laat hem lekker uitblazen. Gaat nu toch een beetje druk zetten. En doet dat met nog precies een ronde te gaan. Na een kilometer rond de 1.20. Het is aankop van het veld inmiddels Ruzicat Royal. Aan de buitenzijde komt hij onder druk van paard nummer 2, Tidalium PNM. Daarachter volgt dan aan de binnenzijde het nummer 5 van Sikre Damour. En op de vierde plaats meldt zich in het tweede spoor paard nummer 8, Trésor Danois. Die gaat weer naar binnen en maakt zo dadelijk ruimte voor het paard dat er achteraan naar voren komt. En dat is paard nummer 1, Zadès Vernet. En die gaat proberen met Nico Danens er nog wat van te maken. Komt inmiddels uit op de vijfde plaats, maar aan kop van het veld wordt nog altijd sterk gehouden Ruzicat Royal. Ruzicat Royal halverwege de rechte lijn aan de overkant van de baan. Gaat zo dadelijk drie dikte aanval krijgen van paard nummer 1, Zadès Vernet. Zadès Vernet die strijkt neer op die twee paarden vooraan. En dat zijn aan de binnenkant Ruzicat Royal. En in het tweede spoor daarnaast Tidali en PNM. Zo gaan de deelnemers dan op weg naar de laatste bocht. En Ruzicat Royal heeft een gezonde voorsprong. Maar aan de buitenzijde komt daar die Zadès Vernet naar voren. En die meldt zich op plaats 2. Achter deze paarden volgt dan Tidali en PNM. En op de vierde plaats heeft het kruid nog aardig droog. Paard nummer 8, Trésor Danois. En Trésor Danois vecht dan aan de binnenzijde met paard nummer 5, Sikre Damour. Deelnemers komen af op de laatste rechte lijn. En de eerste aansporingen zijn daar voor paard nummer 6. Ruzicat Royal. En de aanval komt aan de buitenkant van Tidali en PNM. Die een hele zware koers heeft gehad met Jo Corbani. Maar hij komt ernaast. Hij komt erop. Hij komt erover. Hij pakt een halve lengte. Hij pakt drie kwart lengte. En we gaan op weg naar de finish met Jo Corbani en Tidali en PNM. Die gaan het hier gemakkelijk winnen. Op de tweede plaats dan de 6. Dat is Ruzicat Royal voor de 1. Zadès Vernet. En op de vierde plaats partner nummer 8, Trésor Danois. Dat is voorlopig.